We hebben gesproken over de schoonfamilie en vandaag gaan we praten over ons, wij vrouwen. Wanneer je met een man leeft, hou je dan rekening dat die man ook een familie heeft? Gedraag je op een manier waarop jij zou verwachten dat de vrouw van jouw zoon zich zou gedragen tegenover jou? Waar ligt het probleem? Soms worden wij als vrouwen verkeerd behandeld door onze schoonfamilies, omdat wij ook op een bepaalde manier leven, dat we dat eigenlijk uitlokken. Je hoort verhalen waar mannen niet eens een 1 SRD kunnen of mogen geven aan een familielid, aan een zus, aan een zusje. Dan heb ik het niet over de luie vrouwen, de luie zusters die zitten, die niks doen en alleen maar iets verwachten van hun broer die zijn eigen gezin heeft. Ik heb het echt over de normale situatie waar iemand eens zou helpen binnen zijn eigen familie, in zijn ouderlijk huis. Ik denk dat dit ook een van de redenen is waarom de meeste mensen slecht worden behandeld door hun schoonfamilie. Oké, als dat niet het geval is, als je je best doet, weet je, je probeert echt om met deze mensen een goede band te hebben, snap je, maar het lukt niet, dan zullen mensen om jou heen ook opmerken van, hey, het komt niet door jou, jij doet je best. Dus ik denk dat het goed is dat wij ervoor zorgen, als vrouwen, dat wanneer we slecht behandeld worden door onze schoonfamilie, dat mensen weten dat wij echt onze best hebben gedaan en dat het niet door ons komt. Er zijn vrouwen die zeggen van, hey, ik wil alleen met mijn man leven. Ik wil niks te maken hebben met mijn schoonfamilie. Aan deze vrouwen wil ik zeggen, succes met jouw eigen zoon straks wanneer hij een vrouw heeft. Als jij dat zou accepteren als mama, dat je zoon getrouwd is en weggaat en dat jij helemaal niks meer, dat hij helemaal niks meer te maken wilt hebben met jou en je man en zeg maar als je andere kinderen hebt. Nou, als het oké voor jou is, dan zal jij het ook moeten accepteren. Maar bij de meeste normale gevallen is dat niet het geval. Dan willen we nog dat onze zoon eens naar huis komt om even met ons een tijdje door te brengen. Of dat hij met iets kan helpen. Mensen, ik ga het weer zeggen. Laten we anderen behandelen op dezelfde manier waarop wij behandeld willen worden. Aan de heren, want soms heb je ook heren die ervoor kiezen om niks meer te laten weten of niets meer te doen voor hun familie wanneer ze al uit huis zijn. Ik zou zeggen, zelfs mensen die getrouwd zijn gaan eens terug naar CBB om een echtscheiding te doen. Figi ala de nepuru tak denangas marat bende. Maar ik heb nooit meegemaakt dat een moeder een zodanige haat heeft voor haar eigen kind, haar eigen zoon, dat afigioning puru van de familieboek. Dus dat is een bewijs dat die vrouw eens weg kan gaan, maar je moeder die blijft. Vrouwen, net als ik zelf, ik ben er ook bij, laten we ons best doen om goed om te gaan met onze schoonfamilie. Je mag natuurlijk je mening geven. Dit is mijn mening, mensen. Jij mag natuurlijk je mening hebben. Je mag een andere mening hebben. Daarom zijn er verschillende mensen op aarde. We zullen niet op dezelfde manier denken. Dus laat je mening achter. Ik hoor het graag van jullie.